Er wordt voor geen meter getennist, maar het terras zit wel vol. Bij de LTC Münstergeleen. De Lawn Tennis Club. Eens kijken of ze... Sorry. Frank lep even tegen het hek op. Dat is niet zijn vorm vandaag. Dat vind ik al waar. Eens kijken of... Kijk. Ja, hier. Nou. Goedemorgen. Ho, stop, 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 stop. Heb je allemaal de hoorgoed zitten? Wat mossen. Oh, in Münstergeleen zien ze altijd even vriendelijk, hè? Wat mossen. Goedemorgen, dames. Oh, goed hier ons filmen. Leuk grasje. Moet ik daar toestemming voor vragen? Hallo. Komt er wie zitten? Nou, wij vroegen ons af waarom er niet getennist wordt bij de tennisclub, maar waarom wel het terras vol zit. Heerlijk voor je vrouw. Omdat jullie te laat zijn. Jullie zijn te laat. We hebben al een partij achter de rug en we gaan zo meteen weer. En we moeten even bieten. Ja, brandstof. Brandstof. Ja, maar ons timing is aan de ene kant heel goed, want je hebt net even pauze. Ja. En aan de andere kant beroerd, want de vlaai is op. Ja, inderdaad. Ja, inderdaad. Jammer. Een tas koffie kregen. Een tas koffie. Oeh. Thee of cappuccino. Oeh. Met een keukske, wel een keukske. Nou, zullen we eerst even kletsen? Dat is Ja? gezellig. Want waar is er iets te vieren? Nee, niks. Het is Dat altijd we weer verloren hebben. Tijdens moet je altijd eten. Ja, serieuze competitie. Oké. En dat is dan de excuusvlaai, hè? Juist, ja. Zo van, wij hebben toch Troostvlaai, gesport. troostvlaai. We hebben toch gesport en kunnen we ons belonen met... Nee, en ook de energie voor de volgende wedstrijd. Hè. Ja. Ja, ja. Is er een speciale vlaai die dan extra goed is voor energie? Alles is goed. Wat was het? Krumel? Aardbeien. Arbeidjes, zelf gebakken hoor nog. Echt waar? Ja, dat was zelf gebakken. Je hebt een vlaaienbakster in de... Je kunt heel goed bakken. Hey, wat ziet je van elkaar? Tegenstanders. Dit is competitietennis. Echt En wij waar? zijn gasten. Dit is team uit Roggel, Dat zijn de Wimbledon. truitjes. En we zijn hier te gast. Wij zijn van de truitjes. Och, je hebt eigen... Ja, Dus dit is... Zij zijn bijna profi. Dit is La Rochelle. Hè? Ja, waarom zeg ik La Rochelle? Omdat op het moment van opname is Roland Garros natuurlijk aan de gang. Dus we proberen een beetje in de Franse termen te blijven. En heel goed. Nou, Wimbledonk. Ja. Dus ja, hoe ga je dat nu verklaren? Wimbledon. Ja. Maar dat klinkt, vind ik weer behoorlijk Brabants. Nee. Brabants hebben ze oeteldonk en zo. hebben ze veel meer donks. Dus, Nee. maar ik vind Wimbledonk wel... La Rochelle is Ja. Dat is dan misschien weer net iets origineler. Ik speel even advocaat van de duivel. Dat is misschien, ja, als LTC Münstergeleen. LTC Münstergeleen tegen Wimbledon. Dus het heet de LTC steeds. Officieel Maar je hebt geen Elmier. Nee, er is geen Loonmier. Dit is heel scherp opgemerkt. Ja. Sterker nog, volgens mij is het geen Ensmier. Nee. Smashcourt. Sorry? Smashcourt. Smashcourt. Roodstand kunstgras zeggen ze ook wel, maar het heeft met gras niks te maken. Oké. We kunnen de ganse winter spelen, dat scheelt. Ja. We spelen gewoon door. Regen of niet. Ja? Zit je zo'n bikkels? Zeker. Ja? Zeker. Dan doet je de poncho eroverheen en dan... We hebben de klap op en weer. Badmuts op.
Oh ja, ze met van die bloemen erop. Ja. Ja. Hey, en wie is de eerste ronde gegaan? Goed voor ons. Ja? Laten we dat zien. We hebben nog een uitdaging. We spelen veerwedstrijden en we hebben er al 2 gehad. En 2 En gewonnen. die heeft ook al Wimbledon gewonnen. Ja. Wimbledon 2-0. Dus het maximale haalbare voor Münster-Geleen is nog een gelijk spelletje. Ja. Wat, zien er nog, gelden alle normale tennisregels of zien er nog... Ja? Ja, wij zijn ook normale mensen. Het is geen seniorentennis, hè? Nee, zoals wandelvoetbal, hè? Ja, niet 2 keer stuiten, dat is gewoon fout. Nee, dat is juist niet. Ik heb het eens geprobeerd wandelvoetbal, maar ik was er toch net iets te fanatiek voor. Ja, wij ook. We zijn nog steeds best wel fanatiek. Hè? Zeker. Dus onderhands opslaan, dat mag niet. Ja, dat mag altijd. Maar dat duik je niet. Dat mag op Roland Garros ook. ook, hè? Ja, dat doen ze wel eens voor de gein, hè? Ja. Proberen we ook, maar dat lukt niet altijd. Kijk je nou ook op televisie naar tennis? Ja, als je eraan denkt. Ja. Of samenvatting of zo. Als ik eraan denk. Ja. En dat je tijd hebt, hè. Oké. Ja. Wordt nog gewerkt. Niet over de tennis. En kijk je dan meer naar mannen of naar vrouwentennis? Dat moet ik niet doen. Alle 2 is leuk. Ik zie ook liever mannen. Alle 2 is leuk. Ja, dat Ja. maakt me niet uit. Nee. En waarom leveren mannen tennis? Ik vind de wedstrijden mooier. Ja, vrouwen maken toch altijd veel meer fouten. En ja. Daar werd geknipt. Daar werd Ja. Dan heb ik slecht nieuws. Nou, dat pakt het niet goed uit. Dan heb ik slecht nieuws, want we knippen niet. Ja, mannen slaan harder, de wedstrijden zijn spannender. Ja, Wat gevarieerder vind ik wel. misschien. Ja, gevarieerder. Met slijm. Ja. Nou, Ja. wat ik, de Zuus vrouwen zelden bijvoorbeeld een dropshotje doen. Jawel, maar Klopt, Minder. Minder. Ja, maar Mannen zijn speelser. speelser. Ja. Oké. Ja, service volley zie je bij mannen veel meer. Ja, nee, maar ja, dat zie ik. Nou ja, vroeger had je Martina Navratilova. hè? Die speelde gewoon. Ja, maar die speelde surfvolley. Ja, Dat ja, maar vond ja, ik dat is al lang geleden. Maar Ja, Jabeur weet had ik. gisteren de ene erop Daarom naar zei de ik ook andere. vroeger. Ja, want echt Wie? niet. Ons Jabeur. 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 Dat is een Gisteren. Tunesische tennis. Tunesië echt de ene erop naar Ja? de Echt andere. waar? En die Ja, wordt ja. gewonnen. Ja, die had net gewonnen, ja. Oké, ik heb het Ik niet heb wel een gezien. stukje kanaal gezien. Ja. Dus die zou eigenlijk bij Rocco moeten spelen. Daarvoor nog meteen. Ja. En wij spelen dan ook op zijn Maar het is de laatste competitiedag vandaag, dus Ja. we moeten nog wat puntjes proberen te kennen verzamelen. Ja, ze kunnen nog kampioen worden. Ja. Wat zit je er dan relaxed bij? Dadelijk niet meer. Dadelijk niet meer. En waar hinkt dat vanaf of je kampioen kunt weer of niet? Anderen Wat doen die in de jongeren ploeg. doen. Ja. Oké. Wat we zelf doen. Ah, wat we zelf doen, uiteraard. Maar is het belangrijk dat het 4-0 wordt voor ook vandaag? Of, Ja, we willen eigenlijk niet promoveren. Oh. We willen wel winnen. We willen wel kampioen worden, maar niet promoveren. Ja, Dus we zitten nog een beetje wat kijken of we dat aanpakken. Oké, want als je kampioen wordt, dan wordt er hoofdklasse. automatisch Dan gepromoveerd. moeten we naar de hoofdklasse en dat we eigenlijk geen zin hebben. Oké, dus. Hey, maar dan zit je toch wel goed, Best goed, eigenlijk. joh. Hè? Dan is dit gewoon een... Ja, dat je dat maar even weet. ja, nee. Penpakjes handtekenen. Ja? Ja, zitten hier dames bij die op een hoog niveau getennist hebben vroeger? Nee. Ik ben pas met mijn 50 begonnen. Nou, dat kind- Niet goed dat is. Ja. Als ze dan al in een kampioensteam... We spelen allemaal een leuke bal. En we hebben veel plezier Ja, aan dat is vlaai. ook belangrijk. Ja. En het is gezellig. En de hele fair. competitie was leuk. Ja. Ja. Dus het is niet zoals bij voetbal, dat er wel eens beer op het veld gegooid wordt en dat dan de wedstrijd gestaakt moet weer. Daarna is Ja, het schenk. Elke entree is ook low budget. Dus het is een beschaafde sport. En, maar wie is er nou bij, als de dames van La Rochelle even naar elkaar kijken, van Wimbledon, wie is dan de fanatiekste? Oh,
Wie kent er het slechtste tegen het verlies? Dat is ook leuk. Ja, nee, ik kom zo bij jou. Ik heb geen alvast even over nadenken. Dat vind ik wel 2 verschillende vragen. Ja. We verliezen allemaal niet keer. Nee, we zijn allemaal wel fanatiek. Ja? En bij jou? Ja, zo. En wie kent er het slechtste tegen het verlies? Kunnen we allemaal wel goed zeggen. Ja? En bij Wij jou? staan onderaan dus. Ja, weet je, Ja, we zijn dat doet leeftijd een heleboel, hè? Oh ja? Ja, dat doet leeftijd een heleboel. Dat was 30 jaar geleden anders dan nu. Oké. Ik werd niet met trekkers gegooid als ze een fout maken. Nee. Vroeger misschien wel. En rotopmerkingen maken in het spel doen we ook niet echt. Nee. Ja, dat heb ik wel eens gedaan. En bij tennis moet je ook eerlijk zijn. We beginnen Bij het shades, hockey, hè. hè? Dat is wel Dat klopt. Zoals het zelf ook. Dus er is geen discussie geweest over een punt? Nee. Was hij nou uit of was hij niet uit? Nee. Oké. Ja, want dus je geen referee. Nou. nee, maar ook geen, je ziet hier geen gravel opspan afdrukken. Het wel anders Bietje. zien. Ja? je ziet wel als Oh. Oké, dames, dankjewel voor het praatje. En ja, zoals ik al zei, we gaan hier niet in knippen.